Het nieuwe AZC maakt komen op het plak van het oude asielziekencentrum onder Parklaan. Dat AZC wie iepen van 1996 tot 2009, maar is een periode afbrutsen. Zo'n die tijd laat het terrein braak, maar dat zal na alle gedachten net lang met worden. Gezien de situatie in de wereld, het is noodzakelijk dat daar nu wat gaat gebeuren. De Europese, zowel als de landelijke politiek, heeft zich daar al enorm mee bemoeid en heeft het ook een politiek uitonderhandeld. En wij vinden dat wij nu als lokale gemeenschap eigenlijk de vraag vanuit het COA positief moeten beantwoorden. De ondervinding die de Dokkumers in het verliezen opdienen met een AZC liep het nou een voordeel voor de komst van een nieuw centrum. Bij het begin wien er door wel wat protesten, maar dat sloeg in de rest van de jaren om. Wij zijn als ondernemers hebben natuurlijk ervaring, de ondervinding van jaren geleden toen hier ook een AZC was. Je moet natuurlijk zeggen dat is een grote groep mensen die niks te doen heeft en weinig geld. Dus het is niet een ideaal koperspubliek voor de middenstand. Van de andere kant hebben we er wel een stuk werkgelegenheid in deze regio van. Dat vinden we heel belangrijk. En we hebben in het verleden ook wel eens wat akkefietjes gehad. Maar dat was niet zodanig dat je zegt van het kan niet en we zijn er tegen. Absoluut niet. Zo als oeral binnen er ook bij de Dokkumers wel zwaargen hoe de grote tastrein van vluchtelingen naar Europa. Maar de komst van het nieuwe centrum wordt door het algemeen positief ontvangen. Daar ben ik niet op tegen, nee. Dat kunnen we dorp al hebben. Iedereen moet helpen. Want ze moeten een dak boven hun hoofd hebben. Het Dokkinga College zit vlak tegenover het asielziekencentrum. Bij de squallen bestaat geen angst voor oerlijst. Jedder het zijn oerstelde. Ik vind dat wij als Nederland nu, en zeker ook de inwoners hier in Dongeradeel, daar een maatschappelijke plicht hebben. En voor ons nog wat extra gezien onze identiteit die we als christelijke scholengemeenschap dragen. En dan moeten wij eigenlijk zeggen, en willen wij graag zeggen, deze mensen en vooral hun kinderen en hun leerlingen zijn van harte welkom.